Ja, het gaat goed met de hip-hop scene in Friesland. Maar meer dan 100 rappers, doensters, producers en graffiti-kunstenaars ontwikkeld deze scene in het tempo. Vooral jongeren met Antilliaanse roots die zorgen hip-hop als een middel van persoonlijke ontwikkeling en identiteit. De Friese hip-hop scene zit weer in de lift. Ze had Joost, oorspronkelijk uit Britsum, miljoenen views op YouTube. De snitser-producer Puri scoort hits met miljoenen streams. Een kleine dammert, het zenneval, doe normaal en neval. Knullen op mijn hoofd en ik space en neval. En we hebben hier ook een soort opkomende artiesten, Nikos Hiwi. Peper terwijl jullie zang pakken. Maar ik timmer aan de weg net de bouwvakken. Geen buf, maar ze worden lauw van me. Maak ze koud en ze krijgen het koud van me. En het rapduo Ski en Simba. It's really your shit on my hip. It's really your shit on my feet. Ay, diamond scraping from my wrist. The gang, the nigga or the rich. Maar deze muziek is vooral voor jongeren. Ik wil er nog altijd hip-hop maken, zodat de oudere generatie het misschien nog beter kent. Toch bijgelijks Hassem Vloek. En net te vergeten, Skedel. Ik voel verlangens branden als verslavingsdrang. Niet aan ontsnappen, snakken om adem om de flow te maken. Focus en rust om te balanceren op mijn drugste drang om door te gaan is logisch, chronisch niet on... Wielst witte een soort mensen hasneert van de cultuur. Maar de hip-hop mierskip wordt ook hier in Friesland grutter en grutter. En ik zal daarover praten. Ik zal erover praten hier in de studio met Patrick Hassenvloeg. Je zeggen, ik krijg al even iets van het Leeuwarden collectief, maar als rapper beter bekend als E.T. En Given Ski en Toby Simba van het duo Ski en Simba. Welkom jongens, ik ga het nu weer in het Nederlands doen, dat had ik beloofd. Ik begin met jou Patrick. Ja, E.T. Yes, van... man. Euforische teksten droppen. Ja, dat is eigenlijk de officiële benaming. Maar ja, mensen noemden me op een gegeven moment E.T. En dat is op een gegeven moment de rapnaam geworden. En momenteel probeer ik meer mijn achternaam Hassenvloeg te pushen. Als een soort van ja, merk of in ieder geval als naam. Maar de meeste mensen kennen me als E.T. inderdaad. Mooi. Ja. En jij bent ook ja, een beetje overkoepelend kan jij kijken naar die scene. Hè? Hier, de hip-hop scene, die rap scene. Hoe staat het ervoor in Leeuwarden? Ja, Of beter, Friesland? eigenlijk hartstikke goed. Eigenlijk nog beter dan dat het ooit was. Het verschil met toen destijds is dat het nu veel meer in de schijnwerper staat. Vanwege internet hebben we gewoon veel meer bereikbaarheid. Zijn dingen veel beter te zien en bereikbaar. Maar eigenlijk de hip-hop scene hier in Friesland is al heel lang bezig. Als je terugkijkt naar Stray Days Entertainment van Daniel Huytema. Vanuit Snake, Straight Up Hip Hop. We hebben ook een officiële website, straightuphiphop.com, van Leonard Lab. Ja, wij zijn dan hier nu bezig met Rising Up en Leeuwarden Collectief. Hip-hop is al in Friesland heel lang bezig, maar Friesland is ook een soort van te veel afgesneden als het gaat om kansen en mensen die hierheen komen om talent op te zoeken, scouts en dergelijke. Maar hier zitten ze. Hier zitten twee jongens. Want stel ze eens even voor. Ja, dit zijn Waarom moeten we ze kennen? Ski en Simba is een opkomend duo. Ze doen ook los van elkaar, zijn ze ook bezig met de muziek. Maar deze gasten hebben een tijdje geleden meegedaan met de wedstrijd die we hadden, Rising Up. Met Rising Up. En dan konden ze dus ook een plekje in de selectie van Grote Prijs van Nederland winnen. Die jongens hebben die avond het podium kapot gemaakt en ze hebben die prijs veroverd. En dit zijn eigenlijk ook de jongens die gewoon heel goed weten in te spelen op de muziek, op hun eigen gevoel. Die collectiviteit die hiphop uitstraalt, altijd met zich meeneemt, stralen hun ook uit. Want hun komen nooit alleen, hun komen altijd met een hele crew. Als je hun laat optreden, dan is het niet dat hun met z'n twee komen. Dan heb je gelijk ook veel publiek erbij. Je gaat meteen een volledige rap doen. Jongens, wat vinden jullie ervan dat hij het zegt? Ja, ik ben het volledig met hem eens. Ja, dat zou ik ook zeggen. Ja, maar jullie zijn een beetje... Want hij is wat van een andere generatie, hè? Klopt. Jullie zijn 16 jaar? Ja. Wanneer is dat begonnen met muziek maken? Ik denk een jaartje geleden. Mijn vader maakt ook muziek, dus hij heeft wat programma's op zijn computer waarmee hij muziek maakt en zo. En dus een keer op een dag dacht ik ga dat ook downloaden, een beetje proberen. Na een tijdje word je wat beter in. En Tyron is mijn beste vriend Toby, dus dan gaat hij daar ook wel mee. Dus, ja, goed zo jongens. Ja. Nee, maar jullie zijn, want we hebben ook even iets van jullie opgezocht. Help me even, volgens mij is hij van jou, dit nummer. Dit is van jou, hè? Ja. Ik
zeker dat die zaak voor mij is dat onbekend. Eens weet ik die shit op mijn hip, eens weet ik die shit op mijn feet. Ey, diamonds dripping from my wrist. De gang en nigga worden rich. Nou, jullie kunnen bij me stilzitten. Dit is het, hè? Ja, precies. Hoe is dit gemaakt? Waar gaat dit over? Want, Dit gaat een beetje... Dit is gewoon opgenomen op mijn kamer met een computer, een microfoon, interface. En het gaat een beetje over dat je niet te veel moet leunen op mensen om je heen. Dat je moet proberen het zelf te doen, dat je van je eigen kracht uit moet gaan. Zo, er zit een diepe, goede boodschap in dus. Ja, 100%. Want hoe is dat voor jou om met taal bezig te zijn? Het is altijd leuk. Ik denk dat het sowieso ook nuttig is. Ik denk sinds dat ik rap, ik beter Nederlands begin te spreken, grotere woordenschat. Je moet ook wat nieuwe woorden zoeken om anders te zijn dan de rest van Nederland. Dat is waar. Is dat ook zo, Toby? Ja, we sowieso met vrienden hustelden we gewoon altijd woorden door elkaar of betekenissen, synoniemen, andere talen. Dat proberen we nu ook een beetje in onze muziek te doen. Ja, want er is dus een scene, hè? Jij probeert het net al te omschrijven hoe dat eruit ziet. Ik kan me voorstellen dat er een hoop mensen thuis denken, ja, het zal wel een scene. Dus daarom komen we eventjes mooi. In Leeuwarden was het, hè? Ja, in Leeuwarden gewoon bij een paar jongens die muziek maken. En dat zit er dan Zuid. Moet jullie even voorstellen. Dus we beginnen natuurlijk met Louis, a.k.a. mijn beste vriend. Young Yamin. Hij is ook een rapper uit Leeuwarden, opkomend. Givensky ben een probleem, ey. Ik kom net als Spain, ey. Want ik kom zuigen en ik zit vast, ey. Wat gebeurt er? Nee, ik zuig, want ik zit vast. Wat bedoel je mee? Kun je uitgerekend, hè? Nee, er zit een lang verhaal achter en zo. Het gaat stuk thuis. En dat is gewoon een grapje. Vaak zijn we aan het freestylen en zeg je gewoon de allerdomste dingen. Ja. Maar wel mooi, want jullie staan er gewoon schaamteloos gewoon met elkaar. Niemand die uit... Ja, ze lachen je uit, maar het kan je geen eens schelen natuurlijk. Nee, maar echt uitstralen. Ja. Want wat is dat, hè? Want jullie zijn 16 jaar. Dan meestal zit je dan een beetje van, ja, wie ben ik en durf ik alles wel te zeggen? En dat heb je scheid aan, zeker, of niet? Ja, ik denk ook wel dat om muziek te maken moet je wel een soort van scheid hebben aan andere mensen. Want als jij heel erg aan meningen gaat denken, wat die van je vindt, dan ga je uiteindelijk daar vast in zitten. Ja. En ik denk sowieso ook voor ons, als jij gewoon zeker bent over wat je doet, dan doe je dat gewoon. Als jij zeker bent dat je goed gaat voetballen, ga je gewoon voetballen. Dat maakt niet uit. Hey, maar wat hebben deze jongens en wat heb jij misschien ook nog wel nodig? Want je hoort toch wel dat, wij zijn zomaar in Amsterdam. Amsterdam is niet zomaar in Leeuwarden. Nee, klopt. Missen ze dat? Erkenning? Ik denk dat er gewoon dat stukje kruisbestuiving, dat je gewoon bij elkaar even binnen komt kijken. Vanuit andere steden naar Friesland toe. Dat zou wel heel fijn zijn. Er wordt eigenlijk in Friesland, ik denk dat er geen enkele provincie eigenlijk in Nederland is die zoveel bezig is met het organiseren en promoten van hiphop. Als je kijkt bijvoorbeeld naar Sneek, Franeker, Surhuis-de-Veen, Drachten, Leeuwarden. Zijn allemaal gewoon plekken waar ze heel erg mee aan het organiseren zijn. Wat echt fijn zou zijn is als je een stukje expert en bijvoorbeeld talentscouts of recensenten van bepaalde grote sites, blogs, hiphopfora's hier ook naar Leeuwarden een keer toe laten komen om te kijken van hé, wat is hier gaande? In plaats van dat wij altijd de reis daarheen maken. Want wat zou er met hun gebeuren? Wat zou er met jou gebeuren als je nou echt het podium kreeg? Want ik weet, er is een jongen die heet Roland. Ja. Die is wel bij Top Notch een goed label. Klopt, Maar wat heb jij nodig om echt door te breken? Gewoon, ik denk veel meer optredens. Gewoon plekken om te kunnen optreden. In Friesland of ook? Gewoon door het hele land. Plekken om onszelf te kunnen bewijzen, want we kunnen wel wat. En we willen meer kansen. Er moeten meer mensen naar ons kijken, vinden wij. Oké, nou, begonnen hier vandaag, onder andere. Maar morgen in Iepen Up Live, ook van Omroep Friesland, is het te zien. Hè? Dan komt er een soort van spit battle. Wat is het? Hoe noem je het? Spit? Ja, ik ben hartstikke trots op het evenement wat morgen gaat plaatsvinden. Want we hebben dus met Leeuwarden collectieve samenwerking weten te bewerkstelligen met Iepen Up. En met natuurlijk Omroep Friesland en Neushoorn. Dat is vanuit het nieuwe Stadsweeshuis, vanuit de gemeente Leeuwarden en Oyo Sounds.
Dus een productie. En we hebben eigenlijk morgen een wedstrijd, doen 5 deelnemers mee. We hebben een 3-koppige jury, een zeer kwalitatief hoge jury. En die morgen ze de acts beoordelen. En de winnende act die kan we zien €150 cash winnen, plus €750 aan studiotijd. Met Oyo Sounds, is ook een opkomende producer hier uit de regio. Check zijn Insta ook. Ja. En morgen gaat het gewoon live. Okay. Gaat het helemaal los. Ja. Super. Ja. Jullie zijn er niet bij, misschien wel te kijken, want jullie zijn al met de grote prijs bezig. Zet hem op. Fijn dat jullie hier waren. Ja, en we gaan nog een hoop van jullie horen, denk ik. Ja, dankjewel. Ja. Morgen is in Iepen Up live van 8 uur Artisan. Door het ontjelverd zien, dat kind op de app, via de app en op Facebook van Omroep Friesland en Iepen Up keer dat ik volgen.